Goedemiddag kijkers, we praten vandaag met de heer Henrik Telting. Hij is de directeur van STS. Nou, wat is STS? De heer Telting gaat daarop antwoord geven. Heer Telting, welkom in het vraaggesprek. Goedenavond. Ja, wat is STS? SFS. SFS, sorry. SFS is de staat voor Surinaamse veenschaverij. NV, het is een naamloze vennootschap. En we schaven hout en we leveren ook prefabrikaat huizen op maat. En leveren ook geschaafde producten voor de lokale houtmarkten. Ja. Ja. Dus dan bent u heel erg nauw betrokken wat betreft de woningbouw in ons land. Ja. Mm-hmm. Nadat ik heb gezien hoeveel hout we nog steeds gebruiken, of merendeels vloeren, heb ik bedacht van weet je wat, nou gaan we maar een huisje bouwen weer en zien hoe dat gaat. Omdat er zo'n woningbehoefte is, mm-hmm. hebben we daarop geprobeerd in te spelen of proberen we dat dagelijks. Mm-hmm. En dat begint langzaam op gang te komen. Ja. U bent op de beurs van ACS met een doel, nemen we aan, vastleggen of het aangaan van netwerken. Is het gelukt tot nu toe? Het begint op gang te komen, dat okay. ook. Ja, er is interesse in het Caribisch gebied. Ja. En we hebben gezien dat het ook in het Caribisch gebied gebruikt kan worden. Dus we exporteren hier en daar al wat hout. Maar dan willen we een dimensie verder gaan en zeggen, hey, we gaan een compleet huis. Niet een metalen bak, want in die Caribische landen hebben ze veel last van zout. Ja. Waardoor die containers niet lang volhouden. Uh-huh. Dus gaan wij ons nou profileren als te zijn de maatschappij waar je een hout echt huis kan aanschaffen. Uh-huh. En kijken of dat gaat aanslaan op die eilanden. En welke landen, of eilanden beter gezegd, heeft u al wat interesse gehad? Nou, omdat die lijn er nu is met Barbados, okay. begint dat erg aantrekkelijk te zijn. Aruba ook. Daar staan er van ouds af aan al bruinzeelwoningen, Curaçao ook. Dus je hebt een paar mensen hier lokaal die terreinen en huizen aanbieden in Curaçao. Dat heb ik op de bouw- en woonbeurs gezien. Nou, die hebben ook wel een order voor om deze pakketten, omdat ze zo makkelijk handelbaar zijn en compleet zijn, ja. ook te sturen die kant op. Hoe kunt u uw kwaliteit die u levert opschrijven? Hoe kunnen we dat opschrijven? Gewoon een duurzaam product, behandeld tegen termieten, want dat is de eerste vraag die iedereen vraagt. Ja. We geven er ook 3 jaar garantie op, dus dan zijn we wel zeker van onze zaak dat wat we leveren gewoon goed is. En betaalbaar. En betaalbaar, ja. Ja. In het voorgesprek zei u dat er een highlight was binnen SFS. U had een modelwoning binnen heel korte tijd opgezet. Misschien ja, kunt u dat is daarover op de, nog verder. Dat is op die bouw- en woonbeurs ja. hebben we, nou ja, mensen dachten dat het niet mogelijk was. Hmm. We hebben een huis opgezet in 4 dagen, 4,5 dag eigenlijk. We zijn zondagmiddag begonnen en we waren op donderdag klaar voor de opening van de beurs. Het was een compleet huis, het had stroom, het had water, het had airco, het had alles erop en eraan. Dus ja, dat was om te wijzen van dat het echt kan en we hebben er nog een mooie plek bij gehaald. En dat zou ook het geval kunnen zijn op de eilanden om binnen die snelheid te bouwen? Ja, het zou kunnen. Natuurlijk zouden we meer tijd nemen, meer detail. Het is onbekende grond voor ons, maar we zouden een team kunnen opleiden die dat zou kunnen doen. Want eigenlijk zijn we dit ding begonnen om het zelf te doen. Waardoor die kosten van die bouwvakker weg zijn. Want nu moet je gewoon muurdelen in elkaar zetten. Je hebt nog steeds een bouwvakker nodig, maar veel korter. Ja. Want er zijn mensen die bouwen jaren. En jaren een aannemer betalen, wij zijn bezig 2 weken. Dus hoe je het ook niet draait of keert, kom je er voordeliger ja. mee weg. Oké, okay. Goed, we gaan afronden meneer Telting. Misschien nog tot slot een oproep of een boodschap naar de samenleving toe. Nou, de en samenleving, de internationale gemeenschap. Ik zou de samenleving graag willen oproepen om even terug te gaan en op weg naar huis rondom je te kijken hoeveel houten huizen er nog staan. Want dat is
altijd de vraag, hoe lang gaat het mee? Ik denk de kathedraal is meer dan hoeveel 100 jaar en ga zo maar door. Het heeft een beetje meer onderhoud dan steen. Ja. Maar het is heel makkelijk te onderhouden. Met een hamer en spijkers repareer je huis binnen no time. Of je komt een nieuw deel halen bij ons in de fabriek. Juist. Want we verkopen het in segmenten. Oké. Okay. Goed, dus dat is het zo. Dank u wel en succes. Dank je wel hoor. Yes.